Wilt het inpakken of wilt het graag wenjen op het plak waar je graag wenjen willen? Heel Friesland denkt op dit moment naar waar hun huis of hun thuis nou en in de toekomst zit. En hoe zwaar je ervoor dat er voor Elsenier een noffelijk plak is om te wenjen? En dat doen we met het Fries Wenplan. En dat Fries Wenplan betekenen we net achter het bureau, maar juist met elkaar. Bouwen we nieuwe huizen onder ronen van een dorp of een stad? Of jouwen we gebouwen een nieuwe bestemming binnen een dorp of een stad? Om de goede keuzes te maken, bidden we benieuwd naar die verhaal en ervaring. Het wordt geen saaie vragenlijst, maar we gaan graag verteren aan. We zijn heel benieuwd wat er bij je speelt. Wat mist er, wat haast nodig om in de toekomst hier in Friesland te wonen. In die eigen dorp of in die eigen stad. Kom in augustus naar de Wencafés bij in de buurt. Denk mooi, praat mooi en aanmelden kind bij Stem voor Friesland. Dien huis, dien toekomst.